In het seizoen, over het hele seizoen heen, het maaijaar naar erbij, dan zitten we wel boven de 100.000. En van meer als 100.000 waljekoeken is heel wat frituurolie nodig. Maar ook een soort gas. Van Gwijtse Wiersma van de gebakkraam Zuiderschans in Dokkum is er in deze dure tijd een liets gelokje. Het valt voor ons gelukkig nog een beetje mee. En de gasprijzen, nou ja, die ben voor de aardgas gaan ze wel omheen. Maar voor de propaan is het voor ons gelukkig nog gelijkbaar. Dus ja, op zich, we zijn altijd nog maar tevreden. Ja, wel iets prijsverhoging hebben. Maar de grondstoffen, die ben wel, de olieprijzen en de grondstoffen ben wel omheen gaan. Zij is een bus van 20 liter frituurolie wel in prijs verdubbelen. Als je weet dat er 100 liter per frituur gebruikt worden moet, dan kan ook een gebakraam er net meer omheen. Een liter prijsverhoging van 100 cent naar 1 cent. Dus dat valt naar de oceaan. Geen verdubbeling in ieder geval. Nee, maar de olie is wel verdubbelen, dus je zou niks eens kennen van dan we de helft erbij op. Hoe ga je dat een beetje aanwagen? Ja, om nou een oliebal te verdubbelen naar 81 zeg maar, dat is wel heel bord. Maar ja, een liter prijsverhoging, dat hebben we wel dingen. Al met al verwacht het Wiersma een drok en mooi waljekoekenseizoen. Het wordt zeker een gekke huis en ik verwacht niet dat het minder wordt. Ik denk dat het drok er gewoon blijft.